Ljouwert Radiel viel hem zelfs meer plattelandsgemeente en wol hielm dan net naar de grote stand Ljouwert. Ik vind in de eerste plaats heel goed dat de provincie met een duidelijke opvatting komt. Dat is één. Alleen de meerderheid van de bevolking en de politiek in Leeuwarden-Radiel kiest toch voor een grote plattelandsgemeente. Dus dat gaan we eerst onderzoeken. Dus dan heb je eigenlijk niks van deze visie, toch? Nou, in ieder geval is het duidelijk en het is een alternatief. Maar voor ons is het een tweede keus. En Littense Radiel wil het liefst zelfstandig blijven. Een visie van de provincie verhoort het denk ik op mezelf neer te houden. Maar wat wel na is dat ik de Middelzee-gemeenten uitnodigen ga om met haar te praten. En ik zal er hier wel adviseren om op die uitnodiging in te gaan. Maar als er eerder zijn het van wij willen graag zelfstandig blijven, dan lijkt mij dat ze net op de uitnodiging hoeven in te gaan, toch? Dat hoeft net, maar ik zal adviseren om het wel te doen. Omdat ik er hier verschillende keer uitsprutsen had dat ze net met de reg naar de omjouwing stegen wil. En je moet naar de toekomst staan doen wat voor jouw inwoners belangrijk is. Het is nu om de gemeentes om te reageren op de visie. In 2015 moet de bestuurlijke vernijing in Noord-Friesland klaar wezen.